Het is vandaag wederom feest in Valencia. Het zal ook weer niet. Dit keer wordt er een soort, de Heilige Maagd wordt herdacht. Het is een heel groot feest de hele dag. Er staan allemaal stoeltjes klaar overal, zoals je kunt zien. Er komt een hele grote processie vanavond. En wij gaan het vieren bij de buurvrouw. We hebben ook al vlaggen aan ons balkon hangen. En we gaan gewoon feesten vanavond. We gaan vanavond dus naar onze buurvrouw, omdat ze ons heeft uitgenodigd. En dan kunnen we nu natuurlijk niet aankomen zonder een heerlijk wijntje, want ze trakteert ons ook graag. Dus daarom deze heerlijke wijn. En deze hebben we net gekocht bij de wijnwinkel hier achter mij. Ik ben benieuwd of Lucia deze ook lekker vindt. We zijn hier op het huisfeestje van onze buurvrouw met heel veel vrienden en het is heel gezellig. Ze hebben ook allemaal lekkere hapjes. En het is niet zomaar dat we hier zijn, want zoals je kunt zien is er een heel groot feest, Dia de la Virgen. Ik ben de beste taart van Valencia aan het eten. Zo net werd mij verteld dat mensen ervoor in een rij staan om daar een taart te kunnen kopen. En wij proeven gewoon een van die heerlijke taarten. Dat is echt heel lekker hoor. En daarnaast een heerlijk glas champagne erbij. We zitten op een bootje in Albufeira en dan niet het Portugese Albufeira, maar Albufeira is het nationale park van Valencia. Het ligt op ongeveer 15 kilometer van de stad af. Het is 21.000 hectare groot, echt gigantisch. En we varen nu op het bekende meer van het park. Dat is 3000 hectare groot. Het is het ene grootste zoetwatermeer van heel Europa. En je hebt hier echt allemaal soorten vogels, eenden. Je kunt er heel makkelijk naartoe met de bus. €2 per persoon vanuit de stad. Dan ben je er met, ik denk 20 minuten. Hier stap je op een bootje, dat kost €4 per persoon. En dan vaar je 40 minuten over dit prachtige meer. Dat is een aanrader. Voor de ongelofelijke sportievelingen onder ons kun je hier ook gewoon naartoe fietsen. Dat is wel 20 kilometer. In die heerlijke zon. Je moet het ervoor over hebben. Maar ik zou gewoon de bus pakken, zoals wij hebben gedaan. We zijn van het meer af en nu lopen we eigenlijk super mooi richting de zee. Maar we lopen door een soort van botanische tuin, maar dan niet aangelegd. Het is echt super stil, je hoort alleen maar vogeltjes. Ik heb een beetje het gevoel dat we weer terug zijn op de Galapagos-eilanden. Maar dan net iets anders natuurlijk. Het is 800 meter lopen, klein stukje maar, dan ben je bij de zee. Kom. Als je benieuwd bent waar curry vandaan komt, dan kan het best wel zijn dat het uit Albufeira komt. Want het hele natuurgebied ruikt ernaar. En ook dit plantje. Na een loopje door het prachtige natuurgebied, de rust, de vogels, de insecten, die je allemaal hoort om je heen, heerlijk. En nu is het tijd voor iets anders wat ook echt, wat ik ook heerlijk vind, en dat is de zee.
Eerder hadden we al bezoek op en vandaag is het weer tijd. Ik heb er heel veel zin in en we gaan heel veel leuke dingen doen. Het is nog heel vroeg. Volgens mij heb ik de wallen onder mijn ogen. Dat je niet meer gewend om zo vroeg op te staan. Con destino Madrid. Embarque urgentemente por la puerta número F57. Dat is de... Nou dan, ja. Vandaag is het rustdag, zondag, dus het is vandaag tijd om te drinken en te eten en voor de rest helemaal niks doen. We zijn hier op het rijstfestival waarop je dat heel goed kunt doen. De mensen drinken hier wijn en eten hier rijst. En wij gaan zo meteen ook even een heerlijk bordje paella eten. Lekker, lekker! Arroz Valenciana. Dat is met zo'n boontjes. Met deze pultjes. Met konijn, wat kip en slakken. Zie je dat? Het slakje komt er nog uit. Al deze rijst komt uit Valencia. Dus alles uit de regio. Ik hou van heel veel vis, van langoustines en van alles. Maar dit vind ik toch wel een beetje eng hoor, want je ziet echt het slakkenkopje. Ik weet niet of ik het aandurf om dit te eten. Ja, het is wel echt gewoon de hele slak. Dit is echt bizar, want ik dacht echt dat het te ranzig voor woorden zou zijn, maar dit is eigenlijk best wel goed. En daar zitten we weer opnieuw in de metro om naar het vliegveld te gaan en weer bezoek op te halen bij het RZD. Spannend. We wachten op. Dat is de vraag.